Een rij gezet en we beginnen met Jezus Liitu, die verlaat de PAR met zetel. Dat werd gisteravond bekend. Nou, het was al langer bekend dat het niet zo meer boterde tussen de partij PAR en Zita Jezus Liitu, oud-gedeputeerde, oud-minister, oud-eilandraadslid en nu parlementariër voor de PAR. Maar volgens de PAR is het beter dat de partij gaat vernieuwen en dat willen ze zonder Jezus Liitu doen. Zij wil haar zetel niet opgeven. Nou, dan is er een akkoord genomen, tot een akkoord gekomen dat de politica weggaat van de fractie van de PAR. Ze neemt haar zetel mee. Ze wordt dus onafhankelijk statenlid en de PAR gaat verder met hun proces van vernieuwing. En dat is allemaal in goed overleg gegaan. Zo maakte zowel Jezus Liitu als partijleider Quincy Girigori gisteren bekend. En dat is een unicum in de Curaçaose politiek, waarbij normaliter een afscheiding plaatsvindt met heel veel ruzie en gedoe. En nu zegt de partij PAR, we hebben ook gepraat en dit is het beste voor beide partijen. Zita Jezus Liitu wordt bedankt voor haar jarenlange inzet voor de partij.